René Schuurmans, het leven is goed in het Brabantse land, maar hoe is het hier in Gelderland? Hier is het ook helemaal geweldig. Volgens mij hebben we hier bij Radio NL en bij TV Oranje natuurlijk deze middag alle ingrediënten om een leuk feestje te maken. Het is hartstikke druk, het weer zit mee. Ze hebben een lekker pilsje, helemaal top hier. Over een week of 2, 3, ik weet niet de exacte datum, dan komt mijn nieuwe single uit. Van mijn laatst recente album, wat een week of 6, 7 geleden uitgekomen is. En een hele goede notering gehad heeft trouwens in de album Top 100. Dat wou ik even zeggen. Nummer 5 in de album Top 100 heeft er gestaan. Helemaal super en een van de mooiste liedjes, Maria, nou wordt een nieuwe single. Oké, dat is afkomstig van het album Vanaf Vandaag. Ja, van het album Vanaf Vandaag, waar ook het liedje Laat de zon in je hart op staat. Hetzelfde album. Ja, wat Laat de zon in je hart is een echte hit voor jou geworden. Ja, overal waar ik kom en overal, ik hoor het nummer overal voorbij komen. Op elke kermis bij ons in de buurt, maar ook hier. Het is volgens mij, ja, het is toch wel een klein zomerritje dit jaar hoor. Ik heb al hele leuke optredens gehad afgelopen weekend. In Ewijk en in Bossenhoofd. Allemaal in mega feesttenten, helemaal super. Het Nederlandstalig is helemaal in. En dat is dankzij TV Oranje natuurlijk. En Radio NL. Ik hoor Ewijk, Bocholt, kortom, je ziet wel wat van de wereld. Ja. Ik ga binnenkort dan trouwens naar Turkije, voor degenen die het nog niet wisten. Ik ga, over een week of 3 ga ik met een vol vliegtuig fans naar Turkije en daar zie ik echt naar uit.